Yo mensen, Jiraske hier en dit is de tweede video die ik upload op één dag. Ik zou zeggen, check de vorige video nog even, want dat was een facecam video. Mijn allereerste facecam video, mijn allereerste goede facecam video, kan je beter wel zeggen. En als we 125 likes halen op die video, dan ga ik een unboxing maken van mijn Alienware Aurora ILX R4 computer. Die ik waarschijnlijk morgenavond ergens binnen zou krijgen. Maar vandaag heb ik dus even voor jullie een Call of Duty 4 live commentaar. Tweede video op een dag. Dat vinden jullie waarschijnlijk wel leuk. Ik hoor er eentje in mijn rug lopen. Die killen we meteen. We spelen met de AK-74U. Geen attachments. Dit wapen is echt super chill. Een van mijn lievelingswapens in dit spel. Samen met de MP5. En dit wapen is ook gewoon super chill om te gebruiken in Clan Wars. En weet ik veel wat je het allemaal kan gebruiken. Super chill wapentje. Ik hoorde... Oh shit. Er loopt er ook nog een in mijn rug. Ik wist het. Oké, we hebben alweer een UAV. Maar ga dan nog even naar de vorige video. Ik zal even een annotatietje op het scherm zetten. Een link in de beschrijving zetten. Dan kan je hem nog even kijken en mocht je hem hebben gezien en vergeten een duimpje omhoog te geven, dan kan je dat ook nog even doen. Want bij 125 likes ga ik dus die unboxing video doen. Daar heb ik best wel zin in, maar ja, dan moeten we die 525 likes wel halen. Want anders ga ik het denk ik ook niet doen. Even kijken of we die vent kunnen neten hoor. Huppatee, neten of zo. Ho! We hebben hem wel, maar hier hoor ik er nog een lopen. Die gaan we even volgen. Oh shit, hij zag me joh. Ik schoot nog mis ook. Ik had eigenlijk gewoon even moeten reloaden, maar ja, ik ben weer zo dom. Hier zie ik wel een lopen, kom maar hier. Oh, ik hoor er nog een lopen. Ze zijn overal joh, we staan nog achter ook. Oké, we hebben 3 deaths, we mogen niet meer deaths halen dan 3 hè. Dat is ons doel bij Call of Duty 4 als we dat spelen. Ik mag nu niet meer doodgaan, het hele potje niet. Oké, kijken of het gaat lukken hoor. Ik denk het niet, maar je kunt altijd proberen om niet meer dood te gaan. Gaan we gewoon eventjes wat rustiger spelen, hier zie ik er wel een lopen. Oh, hij is weggelopen. Oké, die killen we. Gaan we even kijken hier zo. Even bij dit tonnetje gaan staan. Kijk, daar komt er nog een aan. Joy, fietje inroep. Kijk, nu gaat het lekker. Gewoon doorgaan zo. Die killen we ook. Heel veel hier blijven campen, want ze weten nu waar ik sta. Even kijken hoor. Die airstrike, even wachten. Tot waar ik weet waar die airstrike komt. Oké, niet op mijn hoofd, dan kunnen we doorlopen. Hierheen. We mogen niet meer dood gaan, kom op. Even kijken of ze geen cold blood of assassin gebruiken, want dat is ook echt super irritant. Ik praat in het commentaar bij de way ook wat rustiger, want heel veel mensen vroegen... Praat een keertje wat rustiger. Dus ik ga het proberen in dit video te doen. Mijn airstrike snel gooien. Heel veel camp hier. Even kijken, komt er een, komt er een. Kom maar. Ja, ik hoor nu helemaal niks meer door die airstrike. Dus ik blijf heel veel campen. Ze mogen natuurlijk niet meer doodgaan. Ja, ik wist het! Hoppatee. Ik hoorde hem al de hele tijd lopen. Hij ging daar binnen schuilen voor mijn airstrike. Dus ik zat hem gewoon op te wachten, die vent. Maar ja, hij kwam gelukkig wel. Oké, dit was echt dom van mij om te schieten daar. Want nu weten ze dus waar ik zit. Nu heb ik mijn positie verraden. Maar even kijken of we het nog kunnen halen. Om hierheen te lopen en die vent te killen. Ja, oké, we hebben hem. Helikopter. Meteen inroepen, want we mogen niet meer doodgaan. Terug naar de plek waar ik net vandaan kwam. Want er zal er wel weer een gaan spannen. Ik hoorde je lopen, jongen. Jammer. Gaan we hier weer naar binnen. Ik reload het wapen nog niet, want ik heb ze toch snel genoeg dood. Er zit er weer eentje in het huisje te campen waar ik net ook stond. Even kijken of we die kunnen gaan killen. Gaan we via deze kant naar binnen. Is dat handig, Jan? Nee, dat is niet handig, maar ik ga het gewoon doen. Oké, we hebben hem, gelukkig. Oeh. Oh, die hebben we niet. Shit, helikopter, help me. Kill hem. Ik hou van je helikopter, kill die vent even voor me. Kijk, 10 kills, ik ga het lekker zo. We mogen niet meer doodgaan. Oké, die hebben we ook. Hier zit er waarschijnlijk nog. Hij zit er nog steeds, die killen we ook. Martydom heeft hij aan. Snel, oh, daar zie ik er nog een staan hier. Oké, die killen we niet, dan gaan we door naar de andere deur. Oké, die killen we wel. Kom op. Even hierheen. Heel veel campen. Ja, komt er een aan. Waar ben je? Daar ben je, op de twee. Die killen we ook. Even hier naar achter lopen. Ze komen de hele tijd met z'n allen op me af, hè. Omdat ze weten dat ik hier zit te campen. Ja, campen, campen. Campen kan je niet echt noemen, maar... Een beetje tactisch zitten spelen in een... Hoekje van de maf. Hier binnen zit er volgens mij ook weer een te kennen. Nee, oké, dan gaan wij er even zitten. We moeten nog 5 kills. Kom op. Even kijken hoor. Oh, in mijn rug. Hij zit hier. Waar zit hij? Ik hoor hem al. Waar zit hij nou? Ja, hier! Ik wist het! Ik hoorde hem al de hele tijd zitten, jongen. Ik weet niet wat hij aan het doen was. Oké, even reloaden. Heel veel hier staan. In mijn rug. Kom maar. Vriend.
Hij loopt hier links van me. Ja hoor, daar is hij. Jammer jongen. Ik heb nog 3 kills en hebben we gewonnen. 25-3 eindscore, alsnog. Maar dan moet ik nu niet doodgaan. Volgens mij ga ik nu echt zo hard dood. Ik weet het gewoon. Ik voel het dat ik doodga. Maar daar moet je niet aan denken, want dan ga je sowieso dood. Je moet gewoon optimistisch blijven denken. Ik hoor er weer in lopen. Jammer jongen. Jammer jongen. Nog 1 kill. Kom op. 24-3. Heel veel hier blijven staan. Waar zijn jullie? Ze moeten even op me afkomen. Oh, het muziekje is echt spannend. Hier links, rechts van me loopt er een. Nee, ik hoor hem niet meer. Hij zou ook wel ergens staan te campen. Ja hoor, daar is hij. Ik hoorde hem al de hele tijd, hè. Ik ga hem gewoon achtervolgen. Oh shit, er staat er een. Oh, dekking. Ja, we hebben hem, hoppatee, alsnog, 20 killstreak. Ik stond 5-3, ik heb alsnog gewonnen met 25-3. Jongens, ga nog even naar de vorige video. Deze video hoef je van mij niet per se te liken, maar ik dacht ik upload gewoon een keertje weer 2 video's voor jullie op een dag. Ga nog even terug naar de vorige video. Als we 125 likes halen op die facecam video, dan maak ik dus een unboxing video van mijn Alienware Aurora ALXR 4 computer. Ik denk dat jullie dat wel leuk zullen vinden, maar ja, ga nog even naar die video toe en dan zie ik jullie morgen gewoon weer. Misschien wel met de unboxing video. Misschien wel met een ander commentary, maar als ik 125 likes haal en de computer morgen binnenkrijg, dan ga ik gewoon meteen de unboxing video voor jullie maken. Dus tot morgen jongens. Bye bye.